kent ze gewoon met 4 man in. Ja, ja, net. Met die ken je wel. Hoi, Hoi. Bas. Yes, hè. Hallo. Hallo. Geen dag van, het is lekker weer, het zonnetje schijnt. We gaan even met het ganse gezin een stukje rijden. Even een rondje toeren, ja. Is dat een beetje comfortabel? Daar zit ik wel eens erin, hè. Ja, dat laat ik me dan weer gaan 2 keer. Wel ledig zijn om erin te komen, maar... Ja, er valt het ergs, hè? Ja, ja. Ja. Het is een automaat, hè? Ja. Ja. Want anders dan is er weinig plek voor de vuut. Ja, als een schakelbak was geweest, hij zou de tunnelwagen kleiner kunnen maken. Dat is ja meer plaats voor. Geweldig. En dan rie je weer de Hogum. En dan zussen niet een keer dit stroom. Hallo, ik ben Bas. Hallo, Aniek. Hallo. Hallo. Zeg ze, mijn beste. Ja, ik ben Bobby. Bobby. Hallo Bobby. En? En doe? Jente, hè? Jente, Bobby en Jente, oké. Wat vindt Stig hiervan? Ja, chic. Ja? Jazeker. Oh, dus Stig gaat helemaal mee in zien. Ja, redelijk. Bobby vindt het ook chic en shit. Zien dit nou tractorwielen? Die komen van een oud legervoertuig af. Ah, oké. Ja. Heb je hem zelf gebouwd? Nee, kennissen met heeft hem eigenlijk gebouwd. Alleen ik heb hem 2 jaar geleden gekocht en ik heb hem een beetje aangepast. Oké. Ik heb de andere blok ingelegd, ik heb het dak gechopt. En ik heb hem gesjoerd en laten roesten. De Red Look. Ja, ja. Ja. Geweldig. Waar komt die liefde voor dit soort auto's vandaan? Hoe komt dat vandaan? Ja, vroeger was uw stiefpap, dat was zo met bezig. Ik ben altijd met geweest in de garage en zo. En op een gegeven moment, ja, goed gespaard, heb ik mijn eerste eigen gekocht. En ondertussen heb ik er 2. En de andere, die liegt hier ook? Nee, dat is een Chevrolet Bel Air. Oh, dat is zo'n enorme... Dat is een grotere, ja. Ja. Oh, daar kent ze met 2 gezinnen in, denk ik. Daar kent ze met 6 man in. Ja. Daar kent ze Ja. met 6 man in. En je zit nou even op bezoek bij? Ja, bij mijn schoonhuis gewoon niet. Oké. En de mekjes vinden dat leuk? De kindjes? Ja. Ja? De kleinste sowieso. Dus, als je hem start, dan is er al een buik en dan wordt er met. Dus, maar meestal gewoon ook met die kinderen. Dan, als je een rutje rijdt, dan gewoon een keer met. Werken die ook? Ja, die werken nog, ja. Het zin? Nee, als ze met z'n drieën heel ze weer nee, nee. De hersenmuziek genoeg, denk ik. Ja, hè? ja, ja. En wat is dit nou? Ja, dat is, daar is hij een beetje slecht geweest en is er opgelost met zijn kopervuil. Voor de enigszins een beetje water toe is. En als het regent? Als het regent, dan moet je zo dat je ergens terug komt staan. Want het is niet echt ganswater toe, want ik heb ook geen ramen erin. Hè. Nee, aan de zijkant niet, nee. Nee. Geweldig. En als ze stilstiert, dan hebben ze altijd aansprook, denk ik, hè? Ja, er zijn eigenlijk altijd wel lui die foto's maken, die gaan kijken. Ja, dat is je nog een bekijks met jou. Hebben ze nog wensen? Wat hebben ze dan nou 2? Ja, geen wensen, ja. Nee, geen idee. Misschien kunt er ooit nog op mijn paard, maar momenteel hebben we ook geen plaats meer ervoor. Wat is dat? Die fles ervoor en wat is dat in Dat godsnaam? is de overloop van de koelvloeistof. Dat is een whiskyfles is dat. Nee! Kijk! Wie bedenkt zoiets? Dat heb ik ooit eens gezien en ja, omdat ik hier reservoir rijd, ik denk dat is misschien ook even voor mij. Geweldig. En nou scheen de zon eindelijk weer eens. Toen dachten we, dan gaan we een rondje rijden. Ja. Ja. En die richting aan wiezers, die doen het ook Ja, gewoon? die doen het. Ik kan er zo aan zitten. Ja, als ze dan toch weer erin kroept, dan kan ze misschien direct ook nog even starten.
Want toen stond de camera nog niet aan volgens mij, hè? Jawel. Jawel? Oh. Zet maar even droedfilter, hè. Kijk. Oh ja, leuk. Betekent dat afgrond op het geluid dat hij ook best snel is? Dat is best rap, ja. Net gaat over de 400 pk, hè. Net gaat over de 400 pk. Ja. Dat is toch wel eens wedstrijdjes of zo? Dat is eigenlijk, hij is best wel snel. Een keer hal optrekken is leuk, maar echt hal rijden met dat ding, ja, dat heeft geen kreukelzone, geen airbags, geen rijden met rennen. Dus was even goed wel met verstandje gaan rijden met. Juist. Dat is weer een luxe auto. De remmen zijn een stuk slechter als natuurlijk een moderne auto. Dat is allemaal dingen hoe ze rekken moet zo in het verkeer. Zeg maar wel goed. Kijk, geluid is onze geluidsman ook wel blij. Ik vind een lekker geluidje. Hè? Ja, dat is allemaal prima te rijden, maar ja, veiligheid is, dat ligt toch eigenlijk bij diezelf. Want dat is, Waar wordt er nou nog gekeken of hij überhaupt wel de wegen op mag? het eigenlijk is de APK-vrij en wegbelastingvrij, dus eigenlijk hoef ik nooit meer te laten keuren. Oké. Er is destijds er gekeken dat er de weg omhoog. Daarna is er nog een 8-cilinder op kent tegenkomen. Eigenlijk oorspronkelijk is het een 4-cilinder. Wat de originele nek. Dus destijds is hij gekeurd en ja, nou kennis van mezelf moet ik hem dan op de weg gooien. Ja. En dat er veilig is, zeg maar. God je nou ook, ik moet ik even toe ook in dit gesprek betrekken. God je nou ook naar evenementjes en zo? Ja, we gaan wel vaker naar meetings. En we zijn afgelopen jaar met de andere auto naar Italië geweest. Van meeting. Met de kids? Nee, toen zijn we met de kids. Oké. Ja. Maar we gaan wel vaker naar meetings, ja. Hier in de buurt, dus in Gent en... Oh, die zijn ook vaker waar je ging. Lanaken. Ja. Oh, in Lanaken is volgens mij best wel een goed evenement. Ja, dat is elke dinsdag is dat. Dinsdagavond van de zomerperiode. En dan er komen best wel wat auto's op af dan. Dus ja, sommigen komen elke week thuis, sommigen komen er één keer per maand. Dat is altijd wel heel anders te zien, zeg maar. Hoe heb je elkaar leren kennen? Ook via... Nee. Nee? Ja, we hebben elkaar leren kennen. We kosten elkaar eigenlijk als kind al door in het dorp. Kom je allebei hier? Nee, Vandaan? hij komt uit Koningsbos en ik ben wel van hier. Maar mijn mama is van Koningsbos, dus ik kom er altijd wel veel. Oké. Ja. En wanneer is het serieus geworden? 11 jaar geleden. Dat moet het komen. En dit soort dingen, dat vind ik leuk aan hem. Jawel. Daar gaat er wel helemaal in op, ja. Dat is wel, soms is het ook wat minder leuk. Dan is er de hele dag sleutelen aan de auto. Nee, maar dat is wel leuk om te zien wie voor plezier er dan heeft. Ja. Wat zijn die hobby's? Hij zegt altijd dat ik geen hobby's heb. Oh! Ja, gewoon een keer eten en vriendinnen aanspreken. Maar... Dank En zien de auto is dat ook wel mijn hobby geworden. Dat we samen naar meetings gaan en zo is het af en toe. En Sjaat, ik moet zo ook even kijken. Wil ze ook wat zeggen? Nee. Oké. Hey, en wie zoet het nou dadelijk de route? Nog een klein rondje of nog een... Nee, we gaan dadelijk naar Hoeser. En dan wordt de kleine maar even naar bed, een middagdutje. En dan krijgen we zoek dus. Oké. Ik zit En een daar dag is het- toe in een loods. Nou, dan zou ik zeggen, fijne zaterdag nog. Ja. Fijn weekend. Komt goed. Ja.
En ja, leuk dat we ook getroffen hebben, want ja, dit komt ze niet iedere dag tegen. Nee.